Slubberhuizen, de uitbater van dit café, al bijna 40 jaar. Het is bijna zo lang als Donderdag komt. En ik ben een beetje zenuwachtig, want dit hebben we nog nooit gedaan. Na begrafenissen hebben we afscheid genomen op alle mogelijke manieren, vrolijk en verdrietig. Maar de laatste eerbewijzen, dat is eigenlijk wat we aan het ontdoen nu. Rechtstreeks zo in het café, en vele mensen zien elkaar denk ik nu, na de dood van Ton, voor het eerst weer om te delen. En dat is, vind ik, best emotioneel. Zeker voor Gerard, die ik enorm welkom heet. Fantastisch dat je er bent. En nabuur, we rijden langs, zwaaien naar elkaar en dan zie ik je lachen en dan denk ik, het gaat wel goed. Ja. En Hetty, schoonzus, heet ik ook, Hetty Forstenbos, speciaal welkom. En Hetty maakt af en toe een foto voor, heb ik gehoord, voor Tante Toos. Tante Toos, ja, elke tante zou eigenlijk Toos moeten heten. Tante Toos is de zus van de moeder van Ton. Tante Toos kan niet komen, maar op die manier die fotootjes af en toe dan. Wij bewijzen een laatste eer aan onze, onze langstdienende klanten. Maar daar zijn we voor, natuurlijk absoluut niet voor bij elkaar dat het hier wat langstdienend is. Maar ik hoor regelmatig van achter de bar zeggen, en ook van deze kant van de bar, onze meest geliefde klant. Om vele redenen, dat ga ik niet uitleggen. Maar dat geeft aan hoe bijzonder Ton was voor jullie, voor ons. We gedenken hem als vriend en toneelschrijver. En dan kom ik meteen ook bij Mette, die al, geloof ik, haar leven lang, actieve leven lang, met Ton heeft samengewerkt. En Mette en ik hebben dit feestje hebben we samen een beetje in elkaar gezet en bedacht. En jij vooral de toneelkant, wij iets meer onze kant, het café. Het café, wat bij mijn herinnering bij Ton begon aan sterke drank in Oud-Zuid. We gaan de jaren heen en weer. Hans Hielkema zegt, nee, ik weet zeker dat ik in 83 de mannetjesmaker maakte met Ton. We organiseerden een oogstfeest. En daar was Evelien en daar was Ton en die leren elkaar kennen. Diezelfde avond zijn ze met elkaar uitgegaan. Ze zullen niet met elkaar naar bed gegaan zijn. Maar nou wel. Maar ze zijn geloof ik wel samen gaan eten die avond. En er zijn daarna nog vele avonden gevolgd. Ton kwam daarna, in die tijd kwam hij met enige regelmaat. En daarna kwam hij met tussenpozen, met enige regelmaat. Hij had natuurlijk ook de smoeshaan. En ik heb weer kijken in vele. Hier zullen zich dat ook kunnen herinneren. En daar niet altijd, ja, soms vrolijk van worden, maar ook wel weer droevig. Dat waren bijzondere jaren in een kerk. Maar af en toe kwam Ton hier, geloof ik, weer op verhaal. Als hij weer wat gezonder wilde leven. En in ieder geval na de dood van Guus, voor 1988. 98 bedoel ik, kwam Ton hier. Veel vaker. Inmiddels ben ik zelf toen ook nog uitgever van Ton geworden. Met Bill en Mina. En Annie M.G. Sterke drank? Nee, heb ik niet aangegeven. Dat was al veel eerder. Maar ik heb wel nog de columns van Guus Vleugel mogen uitgeven. Op initiatief van Ton. Fan de Chèque. Prachtige bundel. Als je hem kan vinden, boekwinkel. Fan de Chèque, Guus Vleugel. En ik heb ze met trots en plezier uitgegeven. Ik vind het heel mooi. Ik zag ze pas weer. Wie had ze geloofd? Maar ik vind zelf dat het heel mooi uitgegeven. Bas zou nog vragen of jullie je telefoon wilden uitzetten. En kijk eens, de zonde is doorgekomen. Ook nog. Ik ben met het Bouwhuis. Ik ken Ton vanaf 1972. Eerste klas toneelschool.
Ton zat in de tweede en richtte, gezeten op een schamele bank in de foyer, het woord tot me en zei: kom jij eens zitten, volgens mij kan ik met jou wel gezellig roddelen. Deze eerste ontmoeting leidde tot een werkrelatie van 45 jaar, waarin ik heel veel van zijn stukken heb geregisseerd, lang niet alles, want hij heeft er meer dan 30 geschreven en ook nog 2 filmscripts. Wat belangrijker is dat het leidde tot een grote, dierbare vriendschap. Ik ben trots dat ik Sjaak zelf mag introduceren, die een aantal van Ton's grote voorstellingen geproduceerd heeft. Onder andere De Stille Kracht naar Couperus, Annie M.G., De Dochter van de Dominee, over het laatste stuk van Annie Schmid's leven hier in Zuid. En natuurlijk Wilhelmina, Jument en Dree. Sjaak en Ton leerden elkaar als 8-jarige buurjongetjes kennen in Den Haag. Ik had daar een kleine anekdote over, maar het is waarschijnlijk beter dat Sjaak dat zelf vertelt. Sjaak en Ton hebben elkaar gelukkig telefonisch nog gesproken toen Ton in het hospice lag. En ik geef graag het woord aan Sjaak. Ik ga het knopje gewoon aanlaten, Sjaak. Ja, heel goed. Doe maar. Wil je zitten? Nee, ik ga staan. De tekst is wel even kijk wel, maar een papiertje is beter. Pak hem wat je nodig hebt. Ik heb hem. Ik heb 1 hulpmiddel, dat is een stok. Beste vrienden van Ton en Gerard. Ja? Opnieuw, beste vrienden van Ton en Gerard. Ik zie Gerard staan. Ja, dat is grappig. Knippel, oké. Ja, Ton en ik waren vanaf de 5e klas van de lagere school in de Paschale School in Den Haag. Waren we zeer bevriend. Hij organiseerde een kunst. Ja, ik ga het zo stellen over kunstgeschiedenis. Ja. Bij zijn vader, de Braat van Lijn in de kelder. En ik liep daar voor de deur met een bord: toegang 5 cent. Zo zijn we heel ons leven met elkaar omgegaan. Ik werd gebeld door Mette met een slecht bericht over Ton. Hij was ernstig ziek. Hij was in een hospice aan het Verleringsplein. S'avonds ben ik in de auto gestapt en naar hem toe gereden. Ik mocht natuurlijk niet binnen, want Ton lag te slapen. En ik had een grote kaart bij me. En daar heb ik iets opgeschreven. En met mij samen. Maar, dankjewel. En ik had mijn telefoonnummer eronder gezet. En ja, op een andere dag lag ik in het zwembad thuis. En wie belde? Ton. Op zondagmorgen om 10:00. Ik aan het zwemmen. En Ton belde. En we hebben gelachen en gehuild. En op mijn manier afscheid van hem genomen. En dat gaf een heel fijn gevoel. Hij lag er in een mooi hospice, goed verzorgd, goede mensen. En dat was zijn keus en van Gerard om daar te sterven. Ton organiseerde in het kader van zijn vader aan de Breitelaan in Den Haag een tentoonstelling over de vaderlandse geschiedenis. Ik wist helemaal niet waar het over ging. Ik mocht voor de ingang gaan staan en met een bord op mijn buik toegang 5 cent. Dat hebben we altijd. Zo is onze relatie gebleven. We zijn altijd een vriend gebleven, ook samen met Wilhelmina, bedacht in de hoofdrol aan Wil Blankers. In mijn ogen een van de mooiste en grote producties van Ton en van Anne Wil. Ja. Ik heb in de kapel van de Onze Lieve Vrouwenkathedraal in Antwerpen bij de bisschop de dag dat Ton overlijdt 6 kaarsen opgestoken. En die 6 kaarsen zal ik vertellen aan Gerard. Wat ik daarmee bedoel. Lieve Ton, bedankt voor onze jarenlange samenwerking. Dat hoogtepunt. Wil ik niet naam, want Anne Wil. Ton, ik heb in mijn binnenzak een
prachtige aansteker van je gehad. Met Wilhelmina en Gouwe. En ik heb met de kroegbaas afgesproken dat we zo hier mogen roken in die kroeg. Heel goed! Ja. Als jullie straks een glas in je hand hebben, dan drink een wijntje. Ik ben erg blij dat jij samen met Mette dit hebt georganiseerd. Want ik vond het niks. En jullie misschien weten, maar ik weet het wel, dat hij zijn lichaam beschikbaar heeft gesteld aan de wetenschap. En dat vind ik, ja, daar heb ik ook een mening over. Maar dat vind ik een hele goede gedachte. En ik hoop, ik weet niet hoe Anne-Wil, maar ik hoop dat ze nog een keer Wilhelmina terugbrengen. In Nederland. Ik ben ervoor. Ik zal niet weten wie ik moet spelen. Ja. Er zijn hier zoveel acteurs en actrices bezig. Nou, ik heb een, ik heb de langste en de leukste herinnering aan Tom. Dankjewel. De klokken van de Nieuwe Kerk. Mijn inhuldiging in het paleis op de Dam. Ik was 18. Terwijl ik mij gereed maakte voor de plechtigheid, wist ik dat het gehele paleis zich vulde. Staten-generaal, ministers, omgeving, alle gedienstigen. Daarna vertrok de stoet naar de Nieuwe Kerk. Het laatst mijn familie en het allerlaatst moeder. Nu waren er alleen nog de gedienstigen die ik zou begroeten op mijn lange tocht door alle zalen en galerijen van het paleis. Ik begon te lopen en een gevoel van leegte, volkomen eenzaamheid, maakte zich van mij meester. Opeens was ik bang dat ik geen woord zou kunnen uitbrengen straks in de kerk. En in die stilte, waarin dan een speld had kunnen horen vallen, vroeg ik aan de dichtstbijzijnde adjudant: gaat het zo goed, meneer Grovenstaan? Gelukkig, mijn stem was er nog. Het antwoord was uitstekend. Maar pas in de kerk viel het gevoel van eenzaamheid van mij af. Daar stond ik. Mama was zo trots. Ze liet geen blik van me af. Ik deed het voortreffelijk. Ik voelde het. Mijne heren, leden der Staten-Generaal. Reeds op jeugdige leeftijd heeft God mij door het overlijden van mijn onvergetelijke vader tot de troon geroepen, dien ik onder het zo wijze en zegenrijke regentschap mijn innig geliefde moeder beklom. Thans is de ure gekomen waarop ik mij te midden van mijn trouwe Staten-Generaal zal verbinden aan het Nederlandse volk. Hoog is de roeping, schoon de taak die God op mijn schouders gelegd heeft. Ik zweer dat ik de onafhankelijkheid en het grondgebied des Rijks met al mijn vermogen zal verdedigen en bewaren. Ik zweer aan het Nederlandse volk dat ik de grondwet steeds zal onderhouden en handhaven, zoals een goed koning schuldig is te doen. Zo waarlijk helpen mij, God Almachtig. Soms voelt Meindert zich geïnspireerd, geroepen om bij een overleden in het café en bij Tom, denk ik, wel heel bijzonder, een gedicht te maken. Meindert. Ja. Voldoe ik wel? Ik beet mijn lippen stuk en scheide dan het kaf maar van het koren. Ik heb mijn zelfvertrouwen nooit verloren en bleef proberen, ook op goed geluk. Ik heb het wel begrepen hoor, ik suk. Bij jullie heb ik nooit echt willen horen. Maar ja, ik was reeds eerder uitverkoren.
Ik zit al sinds mijn 12e op de kruk. Kan dat? Het kan, sprak een van je heldinnen. Alleen, waarom? Je wordt het niet gewaar. Die vrouw had dus geen oog voor het gebaar. Aan tekst en uitleg ga ik niet beginnen. Dat is niet nodig. Lieve, mooie Tom, jij hebt voor ons bewezen dat het kon. Aten en Bolle zitten in de woonkamer, beide zwaar beschonken. Op tafel jenever, whisky, gin en cognac, van alles minstens 2 flessen. Bolle telt een aantal pillen uit en schuift een gedeelte naar Aten. Je moet ze eerlijk verdelen, Bolle. Ik wil wel kapot. Jij gaat kapot. Niet dat ik toch nog halverland wakker word. Die barbituraten die zijn niet te kinderachtig. Geen zorg, wij gaan allebei kapot. Wanneer doen we het nou? Zijn we Lazarus genoeg? Hoe Lazarus ben jij, Bolle? Straal Lazarus, en jij? Ik soop jou toch altijd onder tafel, weet je nog. Ik kan er nog wel eentje hebben. Eens kijken, wat neem ik? 2e fles gin is ook op. Met de whisky neem ik ze in. Pak ik daar nog een lekker waterglas jenever. Ik neem ze met cognac. Ik blijf francofiel tot het eind. Goeie ouwe Bolle. Ik wil je wel vasthouden, hè? Dadelijk. Kan wel zeker, hè? Mag wel. Waarom? Had ik in mijn hoofd, samen met jou in elkaars armen, heb ik je toch nog voorgoed. Oh, toi que je s'aimais, oh, toi qui le savais, dat ken je wel, hè? Baudelaire toch? Mm. Een 8. Baudelaire was voor mij een 8. En dan kom ik nu naast je zitten. Nu al? Dadelijk. We zijn een keer naar bed geweest, hè? Ben je vergeten, hè? Ik niet, het was belachelijk. Ik was belachelijk. Gemeen, hè, dat liefde moet per seks, is niet fair. Dat andere is toch wat telt, maar ja, dat telt niet. Voor mij wel, Bolle. Voor mij heeft het geteld. Ik heb altijd gewacht. Waarop? Ja, ik kon het niet aan, dat wist ik. Goddank zei je nooit, kom, we proberen het samen. Ik had me geen raad geweten, Aatje. Ik was zo zwak, zo gehecht aan mijn zwakte. Dat was lekker. Ja, men zit met zijn zelfrespect. Dit, er samen uitstappen, perfect. Ik vind dat perfect. Het is wel jouw idee, dat weet je toch, hè? Ik zei stop ermee en toen zei jij ik ook. Je wou het zelf. Jij wil eruit, dan wil ik er ook uit. En nou is het voorbij. Het is haast over. Ik heb nergens spijt van. Ik heb overal spijt van. Dat is waarschijnlijk hetzelfde. Waar ging het over bij mij? Verdoving. Daar ging het over. Drank, seks, de roes van het intellect. Deze 3. En de meeste van deze was de drank. En Bolle. Ik schreef gewoon voor zijn mallemoes, komt weg. En dan was het af. En dan stak ik het in een envelop. En dan ging ik het midden in de nacht naar de post brengen. Naar de ongelukkige die er wat over moest zeggen. Die had het moeilijk. Ik niet. Ik was zielsgelukkig. En toen het niet meer mocht. Toen ik het van mezelf niet meer mocht. Toen ben ik langzaam zeker diep chagrijnig geworden. Luister je, Bolle? Ik moet nu, Aatje. Ik neem ze nu in. Wacht nog even, Bolle. Aatje, kom bij me. Kom bij me liggen. Heb je ze nou? Ja, natuurlijk. Ze kijkt naar haar eigen pillen, neemt ze op en legt ze terug. Arme Bolle. Arme. Arme Bolle.
of dat we ons zo normaal mogelijk moeten gaan gedragen. Hou je rustig, dan val je niet op. 1999, dames en heren. We mogen wel zeggen dat het hier om een visionair stuk ging. Kees Hulst en Serge-Henri Valken lezen een scène uit Angst en Ellende uit het Rijk van Kok. Kees speelde in haar tijd bij het toneelgroep Amsterdam de rol van Aldo. De scène speelt zich af in een souterrain van een Amsterdams grachtenhuis. Welke ben jij? Oh ja, deze is nu gewend. Ja. Even voor buiten, Kees zoekt de scène in zijn script. Hij heeft hem gevonden. Sorry. Ja. Oké. Nou, mevrouw Van Borselen, ja, dat is een kindje. Mevrouw Van Borselen, laat u dat stofzuigen, alstublieft. Doet u het bed maar, hè? Ja, God Roy. Nou, ik jou nog zie na al die tijd. Het heeft me wel gespeten, hoor, dat het tussen ons niet ging. Aan mij lag het niet, Doerak. Weet je dat nog steeds op je valt? Zeg, jij kwam weinig meer in Amsterdam, hè, sinds je verhuisd was naar de Veluwe. Ja, prachtige streek, joh. Daar, ik had hier niks mee te zoeken. Maar nu gaat het dus weer komen. De hele nacht doorgehaald zeker, hè? Zal je wel een loei van een kater hebben. Ik was in een nieuw bordeel, daar heb ik even gelegen. Ja, nog altijd dezelfde, hè? Oversext. Was je ook nog in de Havana, in de Warmoestraat? Ik kom er nooit door, maar ik hoor wel eens wat. Ah, allemaal niet veel lang. Oh ja, travestietenshow in de Paardenstraat. Ja, daar heb ik wel even gelachen. Travestieten, dat vind ik toch zo naar, hè? Wat denk je dat het oproept bij de hetero's? Gay games hadden ze toch ook nooit moeten doen? En in de arena houden ze hele leerfestijnen, hoorde ik, met SMX en van alles. Ja, ik weet niet hoe jij erover denkt, maar nu de homo-haat weer op losbarsten staat, kunnen we ons beter een beetje gedijst houden. Ach, kom nou, Aldo, we horen er toch helemaal bij. Ja, dat had je gedroomd. We hebben tienduizenden Mohammedaanse fundamentalisten binnen de grenzen gehaald. Stuk voor stuk rabiate homo-haters. Denk je nou heus dat dat geen gevolgen voor ons heeft? Nou, die moeten gewoon nog aan onze opvattingen wennen, hè? Daar zijn inburgeringscursussen voor. Ja, dacht je dat? Ja, dat werkt heus wel door, hoor. Ja, ben je soms tekenblind? De groep om moraal is hier ook gigantisch, hè? En als blank en bruin elkaar op dat punt vinden, de moraal, of wat ze daarvoor aanzien, nou, berg je dan maar. Want wie mocht er weer als eerste het brandstapel op? Nou, wij niet, hoor. Ons hebben ze te accepteren. Ja, maar je hebt wel te pikken dat je op straat door een of andere Marokkaanse rotzak wordt uitgemaakt van flikken. Of we verdomme terug zijn in de jaren 50. Hebben we voor een beetje vrijheid gestreden, krijg je dit. Ik ben nooit racist geweest, hoor, maar wordt het gemaakt? Ach, schei uit, Aldo, jij racist. Nee, natuurlijk niet. Zo achterlijk ben ik niet. Ze zijn van hetzelfde ras als wij. Het gaat om een cultuurverschil. Maar begin er eens over, hè, zoals Bolkestein heeft gedaan, of die Pim Fortuyn. Enorme kwast, maar toch. Het eerste dat je naar je hersens krijgt, je bent geen cultuurrelativist. En waarom moeten wij dat zijn, terwijl zij het helemaal niet zijn? Zo'n Mohammed Rabai, GroenLinks nota bene, die heeft het gezegd. Jullie moeten er maar aan wennen dat er culturen zijn waar ze van homoseksualiteit niks moeten hebben. En dat zit in de Tweede Kamer. En geen hond komt er tegenop, hè? En nu heb ik het over een paar jaar geleden, maar ondertussen gaat het maar door. Nou willen ze weer een islamitische middelbare school. Nou reken maar dat die er komt. En wat denk je dat ze daar leren? Nou niet dat nichten zo enig zijn. Weet je hoe het voelt, Roy? Of ik hier in een loopgraaf zit. Als je eens wist wat ik soms voor me zie. Hele visioenen dat ze straten langs gaan en je huis binnendringen en alles en iedereen controleren. Stokslagen, steniging, net de moela's in Iran of de Taliban in Kabul. Die Aldo, ouwe reus, je bent echt fobisch, hè? Fobisch? Nou, Roy, als je me niet serieus neemt, oké, maar dan heb ik liever dat je maar weer gaat. Doe nou, Aldo. Ik heb nog maar een paar mensen over in mijn leven, maar wie mij behandelt als een oude gek kan oprotten. Ga alsjeblieft weg. Oh god, je meent het echt, hè? God, daar heb je ze. Nou, oké. Wat? Wie? Ja, dat is die Marokkaanse ettenbakken. Vanochtend werd ik door ze gespot. Een hele gang voor Albert Heijn. Volgens mij is er eentje is me gevolgd en nou word ik afgelegd. Ik kan de deur niet meer uit. Oh god, en Gabriel moet gehaald. Och heer, wat is het leven toch rot. Soms wou ik dat ik dood was. Ach, malle kwiebus, laat mij maar even. Nou, Nederland was toch zo'n paradijs voor ze. Dan moet je nou eens kijken. Ja, dat is waar. Ja, sinds Dutroux. Zeg,
die Dutroux, hè? Misschien schandelijk dat ik het zeg, hoor, maar weet je dat ik dat eigenlijk een hele geile vent vond? Had jij dat ook? Nou, eerlijk gezegd niet, nee. Waar val jij nou eigenlijk op, Roy? Daar ben ik nou nooit achter kunnen komen. Kom op, joh, weg met die nischigheid, hè? Volgens mij heb jij nog heel wat geils voor de boeg. Man van Ton Vorstenbos. Ton was immers eerder getrouwd met Weilen Guus Vleugel. Leerde ik Ton ruim 12,5 jaar geleden kennen in de Barderij op de Zeedijk. Laatst zei een vroegere secretaresse tegen me, die ik meer dan 10 jaar niet heb gezien, dat ik destijds door het dolle heen zo blij was dat ik een vriendje had. Inderdaad, op slag verliefd, kocht ik al snel Tons potloodportret van Weilen Tony Sales. Al die jaren hangt het kunstwerk op advies van Tony, net een beetje uit het lood in de praktijkruimte. Bij de eerste ontmoeting in de Barderij leerde Ton mij: als je de deur uitgaat, kunnen er twee dingen gebeuren. Of je wordt beledigd door de mensen. Maar moet je daarvoor thuis blijven? Nou nee. Je kunt ook nog wat leren van de mensen. En dan heb je geluk. Vorige week reed ik door de bergen van Zwitserland, Italië en Oostenrijk. En dan heb je van die momenten. Dan heb je van die momenten dat je niet kunt voorstellen dat Ton er niet meer is. Meer dan hartverwarmend is het dan ook te constateren dat u op welke wijze dan ook blijk geeft door uw betrokkenheid. Dank u. Dank u wel daarvoor. Tot slot, in een van de vele reacties oppert Sjaak Kleuters de idee dat Sterke Drank in Oud-Zuid ieder jaar op aller zielen 2 november in een tent voor Café Welling opgevoerd zou moeten worden. Ja. Een ongelooflijk goed idee. Ik hoop, lieve vrienden, dat Bas en anderen hier vorm aan kunnen geven, zodat Ton niet wordt vergeten. En mag ik voor Ton vandaag als voorschot hierop van u een groot applaus. Plaatje, dat komt wel goed. En voordat ik naar huis ga, wil ik u allemaal een drankje aanbieden. Dank u wel. Hier gesproken, ik verheug me daarop op de bar. Misschien waren ook Ton en ik de grote Soa-show.
alvast geschreven. Ja, het zou leuk zijn als dat ook. Goed, Ton Forstenbos, Fine Lamar, ik wil gelukkig zijn. Zoals jullie weten is het hier ten strengste verboden te zingen voor klanten. Alleen Ton mocht dat. Ton had het alleen recht om te mogen zingen, omdat hij, als hij aan de bar kwam en dan zong hij Let's see what the boys in the back room will have. En dan zong ik met hem mee en al gauw viel ik weer stil en hing ik aan zijn lippen. En hadden we het over Eartha Kitt en I Wanna Be Evil. En dan zette hij Ik Wil Gelukkig Zijn in van Fine Lamar. Ik heb een voorstelling over Fine Lamar. Daar is hij geweest en hij steunde me heel erg in het maken van de film daarover. Toen de slotscène van mijn voorstelling werd gefilmd, die middag is hij overleden. En nou, hij is bij me geweest, hij heeft me aangehoord welke kant ik weer opging. We waren beide gefascineerd door die vrouw. En daarom wil ik dit lied, dit lijflied van Ton, aan hem opdragen. Hij is al in het midden nu. Heeft niks. De tweede stem van Ton moet je even erbij. Dit is niet goed. Excuus. Het hindert niet. Het hindert niet. Ja. Ton zit aan de bar. In mijn hart begroef ik op een dag een stille liefde. En sindsdien tart ik de hele boel en lach. Maak mij zwart omdat ik niet thuis bezwijm, maar uit wil vliegen. Ik moet toch ergens heen, ik ben niet graag alleen met mijn groot geheim. Ik wil gelukkig zijn. Ik wil dansen tot ik niet meer kan. En al word ik daar draaierig van, dat hindert niet, dat hindert niet. Ik wil gelukkig zijn. Ik zoek mensen en gezelligheid. En al heb ik later spijt, nou, dat hindert niet. Dat hindert niet. God, die hele theaterwereld, al die ijdelheid, die sterallures, die competitiedrift. Ik wil gewoon lekker leven, lekker eten en drinken en tochtjes maken op de Vinkeveense plassen in de zon. En dan laat ik eerst mijn ene petit bruine en dan de andere. Ik amuseer mij met z'n tweetjes, maar ook alleen, jawel. En ik geneer mij voor geen ander, ik lach om iedereen. Ik wil gelukkig zijn. Ik weet van malligheid niet wat ik doe. Waar zwaait u mijn weg naartoe? Ik weet het niet en het hindert niet. Weet u wat een gek gevoel is? Als je op straat langs zo'n aanplakbiljet van jezelf loopt, waar je kop reuze groot op staat afgebeeld. Ja, u mag best weten, die plaat heeft me heel wat griezelige ogenblikken veroorzaakt hoor. Ik dacht in het begin hè, dat de mensen van het origineel met de kopie vergeleken. En dan vroeg ik me af, is mijn neus heus zo breed en mijn hoofd werkelijk zo dik? Fris. Ik ben uit, ik lach bij cocktails aan van zeven dranken. Ik geef geen duit om wat ze zeggen, ik laat me gaan. Ik ben uit en niet voor mijn verdriet, ik zal je danken. Ik loop geen prentje mis, want het leven is nog zo slecht nog niet. Ik wil gelukkig zijn. Ik wil dan.
dansen tot ik niet meer kan. En al word ik daar draaierig van, dat hindert niet.